Ja, hallo en welkom bij Boos, waar we boos mensen onboos proberen te maken. En soms is dat gezellig. Bent u nu onze oppas? Nee, ik sta hier toch. Gewoon voor de gezel. En soms is dat wat ongezellig. Mag ik een shot van de auto niet maken? Maar altijd komt het goed. Hey. Hey, deze week vertolken wij de stem van tienduizenden briefschrijvers. En niet briefschrijvers aan ons, maar aan koning Willem-Alexander. Want wat is er aan de hand? Nou, wij hebben een oneerlijkheidje in het systeem ontdekt. Want waar jij en ik een boete krijgen als we de wet overtreden en op onze lazer krijgen als we iets asociaals doen, daar krijgen in Nederland heel wat grote bedrijven een schouderklopje van onze koning en dus onze overheid. Ja. En dat is waar we deze week eens goed over gaan hebben. Bedrijven die de wereld slopen, de regels negeren en mensen kapot maken, maar zich ook koninklijk mogen noemen. En we beginnen vandaag bij onze vrienden van Shell. Daar gaan we. Goed, we gaan het hebben over Shell en koning Willem-Alexander. Wat is er ook weer aan de hand? Nou, Shell draagt bij aan de vernietiging van onze planeet. En koning Willem-Alexander geeft Shell het predicaat koninklijk. Een soort medaille voor goed gedrag voor toffe bedrijven. Shell heet de Koninklijke Shell. Nou, eerder dit jaar maakten we daar al een aflevering Pak de Macht over. En toen was onze boodschap: ontneem Shell nou dat predicaat. Ze verdienen het niet. Shell is echt medeverantwoordelijk voor de klimaatramp die zich nu voltrekt. Nou, wij komen voor de majesteit, koning Willem-Alexander. Heeft u een afspraak gemaakt? Nou, dat hebben we geprobeerd. Maar de RVD zei dat hij geen interviews gaf over dit onderwerp. Goedemiddag, inmiddels. Hallo. Ik had een vraag over Shell en het predicaat Royal Dutch wat zij hebben. De staat zegt nu, nou, wat zij doen, dat is te gek. Ja, maar nogmaals, ik ga echt niet op individuele casus in. Dat heb ik nou 10 keer gezegd. Ja. Als je dit vak hebt, is Ben van Beurden zo'n beetje de grootste die je kan krijgen. Ik kom voor Ben van Beurden, de CEO. Ik sta nu voor de deur van het hoofdkantoor, hè, dus ik ben er al. Dus als hij naar buiten loopt aan het eind van de dag en ik heb hem 10 minuten voor de camera, dan ben ik voldaan. Hij is echt niet beschikbaar. Hij is een beetje aan het licht tegen ons, ik denk het ook. In Den Haag wijst iedereen dus naar elkaar. Niemand is verantwoordelijk, want niemand wil verantwoordelijkheid nemen. Het ministerie niet, de koning niet en ergens verderop in Wassenaar Ben van Beurden niet. Ja, de CEO van Shell, Ben van Beurden, die wilde hier niet over praten. Bas van 't Woud, toenmalig staatssecretaris van Economische Zaken en Klimaat, had eigenlijk gewoon een heel slecht verhaal. En onze koning, die was onvindbaar. Maar dan was er nog onze oproep tot het tekenen van onze brief aan de koning. En daarin zeiden we: koning, neem nou alsjeblieft Shell dat predicaat af. En die werd ondertekend door 20.000 mensen. En dat is veel. Dus vandaag gaan we een poging doen om deze handtekeningen te overhandigen aan de koning. Maar eerst, hoe zat dit nou precies? Goed, het predicaat koninklijk is een onderscheiding die uitsluitend door de koning kan worden toegekend aan bedrijven, stichtingen en andere soorten instellingen. Nou, zo'n onderscheiding symboliseert dan het respect, de waardering en het vertrouwen van onze koning. Om in aanmerking te komen voor zo'n predicaat moet je aan een aantal voorwaarden voldoen. En de belangrijkste is daarbij dat je als bedrijf van goede naam en faam en onbesproken gedrag bent en je bedrijfsvoering onberispelijk is. Met andere woorden, ben je een rotbedrijf, krijg je geen beloning van de koning. Nou, verder kan het predicaat iedere 25 jaar verlengd worden, maar kan de koning deze ook ieder moment afnemen, als je je bijvoorbeeld aan niet meer een van eerder genoemde voorwaarden houdt. Maar dat laatste hanteert onze koning toch niet helemaal zuiver. Nou, neem bijvoorbeeld de Shell, voldoet niet aan de eisen, maar is nog steeds de koninklijke Shell. Nou gaat Shell misschien naar de UK vanwege belastinghatende aandeelhouders en dus zouden ze dat predicaatje dan in moeten leveren, maar feit blijft dat de koning dat lintje tot dusver nooit afnam van Shell. Sterker nog, er bestaan wel meer bedrijven die, ondanks een slechte reputatie en wangedrag, al lang en nog steeds mogen pronken met dat koninklijke stempeltje van de koning. Let op. Goed, dat predicaat koninklijk, we benoemden het net al, kan dus worden toegekend als een bedrijf van goede naam en faam en van onbesproken gedrag is. Onthoud die twee even, stop ze in je hoofd. Nou, er is dus een hele waslijst aan bedrijven met dat predicaat koninklijk. Bijvoorbeeld het KNGF, het Koninklijk Nederlands Geleide Hondenfonds. Heel gezellig. Of deze, de Koninklijke Algemene Vereniging voor Bloembollencultuur ook. Superleuk. Nou, zegt de koning dan, lekker gewerkt, hier heb je mijn respect, waardering en vertrouwen. En dat is eigenlijk een heel leuk idee. En ook super fijn voor de blinde geleidehonden en de bloembollen. Maar de lijst van bedrijven die met dit predicaat mogen pronken bestaat gek genoeg niet alleen maar uit schattig klinkende organisaties die
onberispelijk goede dingen doen. En dat terwijl dat eigenlijk de enige echte eis is voor zo'n predicaat. Hier, let op. Neem bijvoorbeeld de koninklijke Philips. Die kennen we allemaal. Nederlands trots. Nou, die mag zich koninklijk noemen sinds 1998. Maar Philips is ook een bedrijf waar de Consumentenbond in 2019 nog een bodemprocedure tegen startte. Omdat zij bewust prijsdalingen tegengingen, waardoor de consumenten, jij en ik, standaard 10% te veel betaalden voor een product. Eerder al kreeg Philips hiervoor een boete van maar liefst 500 miljoen euro. Ook bleek Philips al iets langer op de hoogte te zijn van een omkoopschandaal waar de Braziliaanse overheid bij betrokken was dan ze eerst deden vermoeden. Ja. Onbesproken gedrag dus. Ja. Of wat dacht je van de koninklijke Ahold? Of beter gezegd, de koninklijke Ahold Delhaize. Ahold nam het Belgische Delhaize in 2016 namelijk over. En Ahold Delhaize is bekend van bijvoorbeeld Albert Heijn en bol.com. Maar ook bekend van de slechte werkomstandigheden van werknemers. En van de eis van honderden miljoenen van de Belgische Belastingdienst vanwege een shady deal. Interessant detail, dit speelde in 2018. Maar in 2016 nam Ahold Delhaize al over. Kortom, geen onbesproken gedrag, maar wel een koninklijk predicaat. Hoe kan dat nou? Dan het prachtige koninklijke baggerbedrijf Van Oort. In bezit van een predicaat sinds 2018. En tevens betrokken bij mensenrechten schendingen in Angola. Of de koninklijke DSM. Dit bedrijf bleek de oorzaak te zijn van zware bodemvervuiling. Het koninklijke Boskalis. Ook niet van onbesproken gedrag vanwege een corruptieschandaal. Het koninklijke IHC, ook corruptie. De koninklijke Friesland Campina, vervuiling. Koninklijke PostNL, werknemers onderbetalen. Koninklijke Schiphol, vervuiling en overlast. Ja, er zijn dus heel wat bedrijven die door dat predicaat koninklijk het respect, waardering en vertrouwen van onze koning en dus van de overheid en het volk krijgen. Maar die dat helemaal niet verdienen. Ze zijn niet van onbesproken gedrag. Ze hebben eigenlijk helemaal geen goede naam. Deze begrippen, goede naam, faam, onbesproken gedrag, lijken iets heel anders te betekenen in het woordenboek van de koning. Je kan namelijk rustig de wereld vervuilen, mensenrechten schenden, werknemers slecht behandelen of klanten naaien en je krijgt gewoon een sticker van de juf. De koning wast jouw reputatie wel even wit. Waar, en dat is belangrijk, jij en ik toch echt een boete krijgen als we door rood rijden. Goed, alles wat je net gehoord hebt is dus een prima startpunt om het eens te gaan hebben over dat predicaat en het toekennen ervan. Wie krijgt dat? Wie verdient dat? Waaronder met Willem-Alexander, want 20.000 mensen schreven hem een brief. Zou u Shell dat predicaat eens af willen nemen? En daarom besloten wij om Willem-Alexander zelf eens aan zijn mouw te trekken. Let op. Nou, de grote dag. Ja. Althans, het zou ook een van de vele grote dagen kunnen zijn weer. We hebben met Pak de Macht natuurlijk al pogingen gedaan. Maar vandaag is de koning hier in Amsterdam in de stad. Dus we gaan een poging doen om hem 32.000 handtekeningen en ons brief te overhandigen. Precies. Toch? Ja, lijkt me een goed idee wel. Ja. Wij burgers willen u graag iets voorleggen, namelijk neem dat predicaat van Shell af, koninklijk. En niet omdat wij het vinden, maar omdat het gewoon wetmatig niet klopt. Precies. En het is zijn krabbel. Heel veel mensen daarmee eens zijn. Ja. Ik denk dat we via de achterkant moeten gaan. Ja. Dat lijkt me slim. Is goed, chef. Oké, laten we die kant op gaan. Ben jij even de kapitein vandaag? Oh, lijkt me leuk hoor. Helemaal zin in. Ja? Ik weet niet waarom ik hier zenuwachtig voor ben. Gewoon omdat je heel graag wil dat dat lukt, denk ik. Omdat het heel moeilijk is. Kijk, daar is het Amsterdam Museum, maar dat is dan niet de goede ingang, hè? Nee, precies de andere kant. Precies de andere kant, ja. Hè? Pers wordt daar weggestuurd. Hallo, komt majesteit straks hier aan of bij de dienstingang? Oké, dankjewel. Dankjewel. Nou, dat was best makkelijk. Oké, dienstingang. Dienstingang. Is dit letterlijk waar die binnen gaat komen? Ja, ik had ze eerder een ander verwacht, want ik dacht dat is toch veel. Het kan ook zijn dat ze ons genept hebben. Ja, ik wou net zeggen. Het is toch een hele matige locatie om naar binnen te gaan. Hey, weet jij of de koning hier aankomt of daar? Waar die naar binnen gaat, zeg maar. Hij moet daar binnenkomen. Wel, toch? Ja. Via die hoofdingang, zeg maar. Dit is alleen maar voor de pers met een broodje en een thee. Ja, ik dacht wel, ja. Ja, er komt hier al een politie. Ja, hij komt sowieso via deze kant. En terwijl wij daar staan te wachten, verschijnt daar een medewerker van de RVD, de Rijksvoorlichtingsdienst. En die wil even met ons praten. Hi.
van de RVD. Hey, hallo. Want ik begreep dat er al eerder contact was geweest met mijn collega's over jouw verhaal. Zeker? Dus we hadden inderdaad deze niet voorzien. Nee. We hebben iedereen laten accrediteren, want de straat wordt straks helemaal leeggeveegd. Want er is er gewoon verder niemand en daar is het persvak. Ja. Het enige wat ik kan doen is kijken of iemand een persvak erbij kunt. Ik ga kijken wat ik voor je... Ik wacht hier. Ja, ik doe mijn best. Helemaal goed, ja. Wat denk je dat ze doen? Zij staan natuurlijk nu ook voor een keuze. Zij denkt ook, ja, Zijn wij nu sympathiek of onsympathiek? Nee, precies. Dus als we ons wegsturen, komt het natuurlijk niet sympathiek over. Nee. Als we laten staan, is het weer kut voor, nou, dat we dit gaan proberen. Hallo. We kunnen de deal maken, maar wel volgens de afspraak zoals je net geschetst hebt. Ja. Dus je gaat hem niet in een ongemakkelijke positie Nee. of ook zo brengen. Puur ter informatie naar jouw kijkers. Zo werkt het. Dus sturen naar het kabinet, zeg maar. Ja. Zoals ook aangeboden is. Ik heb overlegd even met de veiling. Jullie mogen in het persvak. Ondanks dat jullie niet geaccrediteerd zijn, mogen jullie even in het persvak. Dankjewel. Dus je kunt hier staan. Ja, dat is leuk. Hallo. Hallo, Officieel daar geaccrediteerd. zijn we. Oké, daar gaan we. Komt-ie? Poging 1. Ja. Spannend. Ik vind het Poging toch wel 1. spannend. Ja, daar is die. Ja, is ja, die ik zie er? hem, ja. Nou jongens, wat leuk. De koning in boos. Er staat hier, wordt even in ontvangst genomen. Het kan heel goed zijn dat hij geen tijd voor ons heeft, dat snap je. Oh, daar is die. Ja. Jij vindt het echt helemaal leuk. Ja. Majesteit, mogen we u wat vragen? Zeker niet. Dat was majesteit. Dat was hem alweer. Dat was hem wel weer. Nou, oké. Nou, een beetje in lijn met verwachting. Ja, die gaat ik niks zeggen. Ik ga niks zeggen. Maar, Ja. dit was poging 1. Als poging 1, Ja, ja. we gaan laten hier niet gelijk bij zitten. Nee, natuurlijk niet. Ik vond het wel leuk Ik ook. dat hij er even was. Ja. In boos, so far. Maar we moeten iets dichterbij zien te komen. Ja, precies. Hij liep ook helemaal aan de andere kant, hè? Ja, hij is gebriefd. Hij is gegrift sowieso. Ja, maar het zijn andere pers ook tegen ons, hè? Die zeiden, oh, hij is gebriefd. Oh ja? Ja, hij ging helemaal die kant ja. lopen. Geen moeilijke vragen. Precies. dingen. Hij Nee, wist is dat we goed. dit gingen doen. We hebben het netjes gedaan. Ja. Hè? We hebben met de RVD afgesproken, zo gaan we het doen. Nee, precies. Dat is goed, maar zij moet het dan ook doen. Ja, Zo- vind ik ook, zo, ja. Naar de afspraak. Ja, vind ik ook. Komt goed, we Oké. gaan dat vinden. Goed, wij willen de koning natuurlijk wel spreken en dus bellen we toch nog maar even netjes met de Rijksvoorlichtingsdienst met het verzoek tot een gesprek. Goedemiddag, Rijksvoorlichtingsdienst met Gertje de Bruin. Hi Gertske, je spreekt met Tim Hofman van BNNVARA. Ik had een vraag wat over de kan ik koning en voor je Shell. Ja. Wat ik ga doen is even aan mijn collega die wel op het kantoor is laten weten dat jij hebt gebeld. Ja, Prima, ga ik dat doen. helemaal goed. Dankjewel hè. Ja hoor, jij bedankt voor het bellen. Tot ziens, Dag. doei. Dag. Nou, we krijgen bericht namelijk, je mag de handtekeningen overhandigen aan het kabinet van de koning. Nou, dat is leuk om achter de hand te houden, maar we doen toch eerst nog een poging bij majesteit zelf. Hier maar, mag gewoon hier. Hier is de vecht voor het dadelijk. Helemaal goed. Volgens mij word je zenuwachtig. We zijn hier dus bij Ebusco, zo heet dit bedrijf. Ebusco is een bedrijf, nou ja, je ziet het daar, er staat daar zero emission, 100% electric. Zeg maar precies het tegenovergestelde van Shell. Ongeveer, ja. Dus ergens, als de koning dit belangrijk vindt en hier lintje komt doorknippen, even op bezoek komt, dan zou ik zeggen, neem dit nou Ja, gewoon dat even lijkt me aan ook. en zeg ja. Dit is de dag om dat aan te nemen. Dit gaat Shell sucks. over Shell en de invloed op klimaatverandering. Ja. Dus dit is eigenlijk de place to be. Ik heb goede hoop. Vraagje, komen jullie trouwens filmen namens Boos of namens welk programma? Gewoon BNNVARA. Dus het is, het is iets waar we al heel lang mee bezig zijn. RVD weet het ook hoor. Ja, want jullie stonden namelijk niet op de perslijst. Nee, we komen wel eens langs. We hebben RVD van de week nog gesproken. Komen wel eens langs. Ja, Ja, ik ga Komt het even goed. overleggen. dat is goed. Dus ik ga toch even overleggen of wij hier wel horen. Ja, ze wordt er toch een beetje zenuwachtig Dat wordt van, een ja. beetje zenuwachtig van, ja. Ja, Stond ook niet op de perslijst, nee, hè? maar ja. Kan gebeuren. Als je vraagt of je op de perslijst mag, kan je alleen maar nee krijgen. Ja, bij ons. dat is zeker. Moeten we daar staan? Volgens mij moeten we daarheen. Heb je er zin in? Ja. Ik sta te popellen. Ik zie het aan je voeten. Ja? Ja, je bent een beetje danserig.
moet toch even jou vragen of jij van trainer wil gaan. Ja? Van de persaccreditatie. Oké, en als we de RVD even bellen? Wie jij wil bellen, moet je zeggen. Dus het verzoek om een openbare ruimte te staan. Oké, dus dat is? Bij de Voor het hekwerk, voor het zwart hekwerk. Ja, dus dat is gewoon hier. Nee, wel even aan de rechterkant alsjeblieft, daar waar die paal staat. Ik zal het vermidden. Ja, dat is goed. Ja, oké. Ja, bij het gewoon hier. Ja, precies. Vanaf hier Ja, helemaal goed. Bent u nu onze oppas? Nee, ik sta hier toch. Gewoon voor de gezel. Ja, ik stond hier net de hele tijd. Oh, oké. Je mag ook niet meer vooruit kijken. Nee. Ik ben gewoon klem gezet. Jullie ook in de berm gaan staan alsjeblieft. Dankjewel. Daar komt de eerste motor. Ja, daar zijn ze. Kut. Ja, vanaf hier kan ik helemaal niks. Even denken. Hij moet ook een keer naar buiten. En wil je de koning opwachten? Ja, eigenlijk wel, ja. We blijven nog even. Zei hij nou dat hij zich voor ging doen als pers? Ja. Dat is wel echt beautiful, zeg. Als Ja, je dat zo is jong zo bent. leuk. Dan moet je er echt voor gaan. Jij hebt hem gemaakt, hè? Ja, lekker gewerkt. Het is te donker. Nou, dat is wel kut. Wel een dag. Nou, de pers komt weer naar buiten. Oh, die mogen weer daar staan weer aan. De zon hangt laag. En vanaf daar kijken we wel even, toch? Majesteit! Ik heb hier 20.000 handtekeningen! Ik kan het wel proberen, toch? Ik kan het proberen. Mag ik het shot van de auto niet maken? Het shot van de auto mag ik gewoon maken, Ja, toch? hoor, mag zeker. Mag zeker. Ik heb hier wat handtekeningen voor u. Nou, het is weer een nee, hè? Het is weer een nee. Ik vind het opmerkelijk hoe iedereen ook voor de camera gaat staan. Nou, heel erg. Heel erg, hè? Ja, voor jou ook wel. Voor mij en voor de camera. Als we zo bang waren dat je op de auto zou doen. Ja, alsof ik door het raam. Nou, hij zwaaide nog wel even aan het eind naar ons. Dat is Ja, wel, dat is wel aardig. vriendelijk. Ik heb hem wel even aan kunnen wijzen. Ik heb hier een pakketje voor je. Ja. Nu moeten we er nog overhandigen. Ja, dat was de koning. Maar we zijn er nog niet, want de koning wordt over het uitdelen van de koninklijke predicaten geadviseerd door het ministerie van Economische Zaken en Klimaat. Zij adviseren. En dus togen we naar Den Haag om de nieuwe demissionair minister Stef Blok eens te vragen hoe hij dit ziet. Shell heeft het predicaat koninklijk. Dat krijgen ze van de EZK en van de koning. Nou is een van de grote, ik heb het even meegenomen, een van de grootste voorwaarden is de reputatie moet goed zijn van het bedrijf wat zich koninklijk mag noemen. Maar de reputatie van Shell, en zo zijn nog veel meer dingen, is niet goed. De CO2-uitstoot moet sneller dalen, dat doen ze niet goed. Milieuvervuiling in Nigeria, betrokkenheid bij geweld in Nigeria. Nou, en zo zijn er meer zaken. Mijn vraag is, waarom heeft Shell dat predicaat nog? Zo, daar kom je nu eventjes zo op de vrijdagmiddag bij. Ergens op uw ministerie ligt het al. Volgens mij hebben ze dat predicaat al heel lang. Net zoals heel veel bedrijven dat al heel lang. Je moet het verlengen en je kan het ook tussentijds afnemen als het niet meer goed is. Ja. Ik vraag onmiddellijk vergeving dat ik in de grote stapels op het bureau deze vraag nog niet gevonden heb. Maar als ik het zo voorleg aan u... Nu komt hij bovenop de stapel en als je over 2 weken belt, dan krijg je het. Als ik het zo voorleg aan u, is het iets om naar te kijken, toch? Nee, maar nogmaals, mijn belofte... dat ik er naar kijk, maar ik vind ook echt dat u niet van mij kunt verwachten dat ik even op een vrijdagmiddag hier Ik geef het u. Ik ga nu weer aan het weekend beginnen en jij krijgt over 2 weken af. Is goed, we spreken later. Goed, heeft Blok ons gemaild? Jazeker, maar iets totaal nikszeggends. Kan je overigens lezen in de beschrijving. En dus spelen we het via een andere weg, namelijk die van de Tweede Kamer. Kunnen we gelijk eens vragen naar al die andere bedrijven die onterecht dat predicaat dragen.
Goed, we wilden het hebben over koninklijke predicaten. Ken je het verhaal een beetje, of niet? Ja. Ja, lang verhaal kort. Shell draagt dat predicaat, daar zijn wij mee begonnen. En wat is nou het probleem? Zij houden zich eigenlijk helemaal niet aan de voorwaarden van dat predicaat, maar mogen dat predicaat wel houden. Maar daar hebben we even een andere lijst erbij getrokken met nog best wat bedrijven die van fraude tot mensenrechten schendingen, milieu, klimaatrampen, noem het maar op. Het zit er allemaal tussen. Wat kunnen we daar nou mee? Nou ja, het is wel bijzonder dat al die bedrijven inderdaad zo'n eervol predicaat dragen, terwijl zij verantwoordelijk zijn voor klimaatschade, voor mensenrechten. Ik vind eigenlijk best absurd dat dat dan mag. Ja, toch? Dus eigenlijk is die keuze moet volgens mij heel simpel zijn. Of die bedrijven moeten zich eigenlijk aan de regeltjes gaan houden en zich normaal gaan gedragen, want anders moeten ze dat predicaat eigenlijk kwijtraken. Ja. Dan moeten we in dat proces gaan kijken. Voordat dat lijstje mag ook best wel eens even goed bekeken worden door de Tweede Kamer. Toch? Voordat dat handtekeningetje zomaar eronder gaat. Ja, is raar toch? Ik zoek even de verontwaardiging, want wij zijn hier al maanden mee bezig en we denken echt, nou hoe bestaat het? Ik ben hier al jaren mee bezig. Echt waar? Ja, maar in alle eerlijkheid, het is ook een heel klein onderwerp. Dus in alle grote dossiers die hier voorbij komen, is deze altijd blijven liggen. Was ik een van de weinigen die dit dan nog wel interessant. Dus ik vond het heel leuk dat jullie hiermee kwamen, want ik heb me hier altijd over verbaasd. Bizar, dus toch? jij kwam hiermee, ik denk nou dat is interessant. Dan kan ik eigenlijk eens doen wat ik al heel lang wilde, eigenlijk die vraag over stellen. Maar stel nou dat je al fraude of corruptie gepleegd hebt, maar de koning heeft het predicaat nog niet afgepakt. Kan je dan met terugwerkende kracht ook zeggen, joh, ga eens over die lijst heen en wie zich er niet aan gehouden heeft afgelopen paar jaar, of dat nog steeds doet, daar moeten we dat kroontje van afpakken. Nou, dat willen wij eigenlijk best wel gaan vragen aan de minister. Kan dat? En zo ja, lijkt dat ons een hartstikke goed plan. Ja. Dat we even kijken in de Kamer, wat kunnen we nou doen? Zowel, wie krijgt nou zomaar dat kroontje? Ja. En hoe zit het nou dat je dat kroontje eigenlijk voor life krijgt, terwijl je het misschien niet meer verdient? Nee, precies. Nou, zullen we beginnen met die Kamervragen? Ja, dat is goed. Nou, dan sturen wij dat jullie op. Dat was eigenlijk onze enige vraag. Wat moeten we nou doen? Jullie zeggen Kamervragen, dan moeten we ervoor gaan. Toch? Ja, denk ik ook toch? Nou. Ja, akkoord. Ja, akkoord. Dan is dat het. Oké, check. Is goed. Zo, die Kamervragen komen. En mind you, dat predicaat kun je dus afnemen als bedrijven zich niet aan de spelregels houden. En dat doen ze dus niet. En daarom is het tijd om te handelen en de naam van Nederland hoog te houden. Dan rest ons nu alleen nog het inleveren van de brieven aan de koning. Nou, de RVD had ons uitgenodigd om de brief te overhandigen aan de directeur van het kabinet van de koning. En op die uitnodiging gaan we nu in. Let op. Oké, Marijn, Ja. het is een bijzondere dag. Het is absoluut een bijzondere dag. Kan niet anders zeggen. De RVD, de Rijksvoorlichtingsdienst, heeft gezegd, kom maar langs dan. Ja. Maar Niet bij de koning. niet bij de koning, helaas. maar wel bij iemand anders, namelijk... Ja, de directeur van het kabinet van de koning. Ja, dus zeg maar de staf van de koning, al die mensen om me heen, die hebben een directeur en die ontvangt ons. Meneer Jonker. Wij dachten eigenlijk een beetje saai, maar volgens de RVD is het heel bijzonder. Dat is heel bijzonder hoor, Het is dat heel gebeurt bijzonder. echt nooit. Nee. Nee. Dus we kunnen ook gewoon wat dingen vragen, Ja. althans dat is wel mijn planning. Ja, absoluut. En Dat dan, lijkt me leuk. dan kijken we even hoe het vanaf daar loopt. Maar dat Ja. betekent dus echt dat alles wel nu bij de koning Ja. terechtkomt. Dat is echt leuk, Dat toch? is leuk. Had ik niet Uitzending op verwacht een eigenlijk. USB-stick erbij nazenden. Ja. Ik weet niet of die man internet heeft. Weet ik maar ook niet. Zou zomaar kunnen. Ik vind het leuk. Ja, ik ben ook tevreden hier. Ja, toch? Ja. Ga je ook de handtekening? Op naar de afspraak. Ja. Jij bent er goed op gekleed, zie ik. Ik vind het niet helemaal. Wat heb ik nou verkeerd aan? Nee, goed. Oh, oké. Zit er goed. Oh, ik dacht, dat is hier, kijk, op deze deur staat het Oh, deze deur. kabinet van de koning. Nou, dat klopt. Oh ja, maar dat die een beetje herrie zit te maken daar. Ja, nou, we hebben nog een half uur. Laten we maar even niet van het uitzicht. We mogen zo aanbellen. Dat is wel leuk. We hebben echt een protocol. Dus 11 uur mogen we aanbellen en dan wordt er open gedaan. Dan mogen we dit overhandigen. Wat zit in de doos? Nou, een paar dingen. De handtekeningen, de brief zelf. En even het dossier wat je gezien hebt in de studio, de uitleg over de rest van de bedrijven die ook dat merkje hebben. Precies. Ja. We denken, we doen het er gelijk maar even bij. Ja, kunnen we in één keer overhandigen. Zo is het ook. Ja? Ja, jullie mogen gaan. Oh nee, dat is super. Ja. Oh, oké. Goedemorgen, Tim Hofman hier. We komen eraan, ogenblik. Tot zo. Weet je hoe lang Tot ik een hier al mee beetje op bezig audiëntie ben? komen of Ja, zo. maar dat kan ook. Ja. Dag. Goedemorgen. Goedemorgen.
Tim Hofman. Christopher Jonker, Hallo. directeur van het kabinet van de Koning. Ja. Leuk u te ontmoeten hier. Ontzettend leuk u te ontmoeten. Fijn dat u ons wil ontvangen. Zeker. Administratieve vraag. Wat is uw rol precies? Ik ben directeur van het kabinet van de Koning. Ja. En wij adviseren de Koning over alle constitutionele zaken, over wat hij doet als staatshoofd. Ja. En een van de dingen die wij ook doen is verzoekschriften in ontvangst nemen. Ja. Daar ontvangen we er ongeveer 3000 per jaar van. Dus jullie verdubbelen dat geloof ik nu behoorlijk. Vierdubbelen zelfs. Ja, nog ietsje meer. Ja. En de koning kon ons niet ontvangen, want, dat wil onze kijker graag weten, denk ik. Ja, dat is een lastige vraag, maar we kunnen niet elke brief in persoon ontvangen. Dat werkt gewoon niet. Nou ja, goed, dat is waarom we dit hebben aangeboden aan jullie en dat doen we graag. Ja, nou, ontzettend vriendelijk. Ik heb hier voor u een doos. Dank u wel. Hij is veilig, er zit alleen papierwerk in. Okay. Ik zal even toelichten wat erin zit. We hebben een uitzending Pak de Macht gemaakt, eerder dit jaar. Ja. In die uitzending bespraken wij het predicaat Koninklijk voor Shell. Nou, wij hebben de voorwaarden naast de daadwerkelijke uitvoering van Shell gelegd. En wij zijn tot de conclusie gekomen, samen met 20.000 andere mensen, Shell verdient dat predicaat niet. Wij hebben toen opgeroepen, schrijf een brief naar de koning. Dat hebben volgens mij ruim 20.000 mensen gedaan. Die handtekeningen zitten hier, samen met die brief. En wij hebben nog even andere bedrijven, eigenlijk alle bedrijven die ook het predicaat hebben door de mangel, zelf de mangel gehaald. En wat blijkt, er zijn veel meer bedrijven die of mensenrechten schenden of zich niet aan de regels houden. Dus niet van onberispelijk gedrag zijn of van goede naam en faam. Nou, de voorwaarden kent u. Die hebben we er ook nog even bij gestopt. En onze vraag is dus, zou u en u als adviseur ook met de koning willen bespreken, is het niet tijd om, ook gezien zijn speeches, die gaan ook toch over welzijn van de samenleving en nieuwe normen en waarden en het goede normaal eigenlijk. Zou u met hem kunnen overleggen of het niet eens tijd wordt dat hij even goed checkt welke bedrijven dit nou verdienen en welke niet. Want hij kan dat predicaat natuurlijk ontnemen, soms kan hij ze ook niet verlengen. Nou, de regels hoef ik u niet uit te leggen. Dus mijn vraag is, zou u dat willen bespreken? Ja, ik spreek hem vaak. Ik ga dit in ieder geval met hem delen. Ook dat jullie hier geweest zijn en wat hierin zit. En we zullen ook een antwoord aan jullie toesturen op deze petitie die jullie aan mij hebben gestuurd. Dat is helemaal goed. Nogmaals, wij zenden u even alles nog digitaal na, dan weet u dat. Doe de groeten aan onze majesteit en dan wens ik u veel succes met Zal ik doen. Dank u wel hoor. Nou, dank voor de ontvangst. Tot ziens. Tot ziens. Bedankt. Zo, ik ben hartstikke tevreden. Ja, 1. ze zijn overhandigd. Dat is ze heel zijn fijn. overhandigd. 2. Hij heeft even naar ons geluisterd. 3. Hij zegt ik bespreek met de koning. Ja, En ik 4. heb zijn antwoord best snel. Daadwerkelijk met een antwoord. Ja. Had ik niet verwacht. Ik ook niet. Nee. Nou, helemaal super. Ik ben benieuwd. Oké, goed. Dan zijn we voor nu, we zijn aan het einde van onze rit. Ja, klopt. Op zoek naar de koning. Dit is hoe dichtbij we konden komen. We hebben politieke deel besproken wat er goed gaat, wat er niet goed gaat. Ben je nou ook boos? Boos@bnnvara.nl. Het mag een grote zaak als deze zijn. Hier trekken we gerust een jaar voor uit. Ja, hoor, geen probleem. Het mag ook een kleinere zaak zijn zoals je van ons gewend bent. Ben je opgelicht, krijg je je geld niet van een bedrijf. Of heb je gedoe met iemand dat meer mag dan jij? Mail ons boos@bnnvara.nl. Zeker, weet ons te vinden. Weet ons te vinden. Voor nu groeten uit Den Haag. Ja, en vond het leuk dit. Majesteit, koning Willem-Alexander, als u kijkt, doe het goede. Neem de predicaten af van de bedrijven die ze niet verdienen. Ja. Net zoals dat wij een boete krijgen als we door rood lopen. Lijkt me logisch, hè? Volgens mij ook. Tot volgende week. Goed, nou, er zijn kamervragen en aantocht en dat is fijn, want laten we grote bedrijven gewoon langs dezelfde morele lat leggen als waar jij en ik langs gelegd worden. Ook als de koning het meetlintje vast heeft. En ben je ook boos? Mail ons op boos@bnnvara.nl en vergeet niet te abonneren op ons kanaal. Tot volgende week. Ai. Wat ruimt er op 1000? Luizend. Kuizend. Ik zou willen vragen of je nog wil abonneren op ons kanaal. Liked of een comment achterlaat naar onze Instagram gaat. Maar volgens mij moet ik eerst 112 bellen omdat hier iemand heeft Wat stagneert. ruimt er al 1000 volgens jou? Wat had ik moeten zeggen? Nee, weet niet. Tot volgende week. Een boeddha-aanval ook nog. Heftig.